Ja, de groene mantel is eigenlijk het idee om een groene verbindingszone te maken. Die begint in Bergendal en die dan om Nijmegen heen loopt. En dan via Heumen, Malden, Beuningen naar Druten gaat. Dus dat je eigenlijk een soort groene loon krijgt om Nijmegen heen. Het is belangrijk dat de verschillende gemeenten hierin gaan samenwerken. Want zo kunnen ze meer bereiken dan alleen. Ja, dat is op zichzelf heel uniek en een hele mooie ambitie. Omdat dit zijn allemaal plattelandsgemeentes ten zuiden van Nijmegen. Nou, de natuur houdt niet op bij de gemeentegrens. Je kunt daarmee nog effectiever die biodiversiteit versterken. Omdat die groene verbindingen op elkaar aansluiten en doorlopen. En dat is enorm belangrijk. Omdat je dan, als je de vijf gemeentes aan elkaar koppelt, dan heb je dus een verbindingszone, een groene verbindingszone, waarin dieren en planten zich heel makkelijk kunnen verplaatsen, of heel makkelijk, maar in ieder geval een natuurlijke weg vinden om zich te verplaatsen rondom Nijmegen. Ze willen allerlei verschillende soorten landschapelementen toevoegen aan de regio. Hiervan zijn verschillende voorbeelden te bedenken. Bijvoorbeeld, mensen denken heel gauw aan opgaande landschap, hogere landschapselementen. Hè? Dus bijvoorbeeld hagen, brede struwelen, rijen knotbomen, andere rijen bomen. Maar het kunnen ook graslandstroken zijn, net zo belangrijk. Ruige stroken die maar één keer in de twee jaar gemaaid worden. Natuurvriendelijke oevers langs de sloten en poelen. Poelen zijn enorm belangrijk voor salamanders bijvoorbeeld. Die houden niet van, de vissen zitten in de sloot, maar niet in de poel. En zo kunnen die overleven. Dus allemaal type landschapselementen die dan passen in de streek die je hier horen, zeg maar. Deze elementen worden geplaatst op de grond van de boeren. Dit gaat geheel vrijwillig. Ja, het gebeurt allemaal op vrijwillige basis. Hè. Dus de boeren die kunnen daar zelf voor kiezen of niet. En krijgen dan 30 jaar lang een vergoeding ervoor. Als zij een deel van hun erf, de randen vaak, inrichten met een natuurelement.